Je moet er komen. De bregen van het Hadraverspark naar het Oosterbalwerk. Toch ben de meningen hierover verdeeld. We staan hier nu op een heel bijzonder mooi historisch plekje in Dokkum. Nou, hier zal dan de aanslag gepleegd worden. Het is wel eens eerder gebeurd dat er aanslagen in Dokkum gepleegd worden op binnen. Nou, dat is in 754, dan komt Dokkum op een kaart. En Dokkum is weten van wat het nou is. Nou, en moet er een brug extra, moet dat nou echt het item wezen wat Dokkum verder op een kaart zet. Ik denk Dokkum staat op een kaart, houdt Dokkum mooi. En als we nou een park mooier maken willen, nou dan is dat verder prima. Er is ook helemaal niet iemand die er een bezwaar tegen maken kan. Maar is het nou zo dat een brug daar nou wat extra's aan toevoegt? Of is dat ten behoeve van een investeerder die het zegt, nou ik wil daar wel wat bouwen, maar dan moet er wel een brug komen. Maar voor wie doen we dit nou? Doen we dit voor de inwoners van Noordoost-Friesland of doen we dat voor een eventuele investeerder die het plan rondmaken moet? Dat is eigenlijk een van de bottlenecks waaruit deze raad op stuk vaart. En ik denk, men voegt niks toe, men breekt eigenlijk af. Ik vind het een goed idee. Kijk, men wil daar een park creëren. En eigenlijk een stadspark net buiten die stad. En ik denk voor de beleving van de mensen is het heel goed om vanuit die stad op een mooie manier, een leuke manier naar dat stadspark toe te kunnen lopen en daar een rondje te kunnen lopen. En bovendien, er zijn meer ambities met dat park. Er moet een heel groot parkeerterrein moeten komen, ook voor toeristen en mensen die komen winkelen. Dus de druk op die brug daar, die wordt eigenlijk veel en veel groter. En om dat ook wat te ontlasten, denk ik dat het een uitstekend plan is. Dokkum is eigenlijk een prachtig mooi schilderij. Het is een mooi plaatsje. Het ziet er hartstikke mooi uit. Er zit mooi licht omheen. Ik bedoel de balwerken. We zagen toch ook niet een stukje uit de omlijsting van een Rembrandt. Of wij moeten die omlijsting van Dokkum, die moeten wij gewoon intact houden. Ik snap de angst wel een heel klein beetje dat het bolwerk zou kunnen aantasten. Aan de andere kant, ik denk misschien zelfs wat omgekeerde. Het kan het beeld van over het bolwerk juist versterken. Dat is een brug te ver. Gebruik het geld anders.